Hallo! Welkom bij de fris en fluitend opfriscursus van Kruidvat. Het is alweer bijna voorjaar en wat past daar nou meer bij dan de grote schoonmaak? En dat doe ik met niemand minder dan... Patty Brart! Stefano! Super! Het eerste wat we moeten doen is iets comfortabels aantrekken. Wauw! Kijk! Voordat we gaan schoonmaken, moet er eerst een beetje opgeruimd worden. Yes! En door! Om een lekker geurtje in je huis te krijgen, doe je een beetje... Ik zeg een beetje! Ja, de bedoeling is natuurlijk maar een klein beetje waspoeder. Sorry. Ik heb nog een ander leuk idee. Disco stofzuigen! Ik had nooit geweten dat schoonmaken zo'n feestje is! Joepie! Hey! Nou, het stofzuigen zit erop. Tijd om te dweilen. Nice! Ga vast een soppie maken. Patty, moet je kijken! Stefano, wat doe je nou weer? Als je een goed sopje wil maken, dan moet je beginnen je emmer te vullen met water. Half dopje is genoeg. Stop! Kom maar op. En dweilen maar! Patty, ik heb ook nog iets leuks voor jou! Hiermee wordt het nog veel leuker! Kijk eens. Picobello. Ik kan niet mikken. Kijk Stefano, we maken natuurlijk niet alleen maar schoon wat we zien. Maar neem bijvoorbeeld de wasmachine, want die moet af en toe ook een grote beurt. En dat doen we met vaatwastabletten. Hoofdwas, voorwas, 90 graden, fris en fluitend, schoonmaken maar! Top! Wat een tip! Hey Patty, dit is trouwens ook heel vies! Heet water in je gootsteen, 2 tabletten van je vaatwasser erbij, uurtje in het sop. Heerlijk! Heerlijk. Bedankt Patty! Ik heb weer heel erg veel geleerd vandaag. Dat schoonmaken dus best wel een feestje kan zijn als je maar goede ideeën hebt. En dit was alweer de eerste aflevering van de Fris en Fluitend opfriscursus. Kijk volgende week weer. En dan ga ik leren hoe je met een mondkapje op alsnog een perfecte lente-look kunt creëren. Oeh.